Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Lekkere Chinees. Bij Marieke thuis had ze Chinees eten. Maar ze koen het lang net op. Er wie visten te volle. Alles wat er oer is, zit nog in de plastic bakjes. Zo paak wel Chinees meijen? Ja, je wist wel, Vanke. Hij is slecht op Chinees. Dan kan ik hem dit wel brengen. Alles wat doorbleur is. Oh, dat is leer van die Marieke. Dan rom je ik intussen alles op. Ik bel je Pier even of de meidje het. Goed? Ja, vanzelfs. Oh, misschien vertelt Paakje je wel weer een spannend verhaal, die oude piraat. Sjoch, het kan allemaal wel weer in de poeder van de Chinees. Je moet me wel vertellen. Mijn sok lekker eten. Krek als Pier en Marieke maar de witte poeder vol lekkers aanzetten zullen. Jongens. Ropt Marieke haar mem haar waarom. Ze had nog zo'n poeder. Oh, jongens, wacht je even. Sjoch, wil je hem deze wel even in de afvalbak gooien? Hij staat al bij de dik, want de Jiske wou die kind dadelijk komen. Oké, ja maar mij. Wie het lekker? Heerlijk. Maar ik knap haast. 2 poeden vol, jong. 4 volle. We gaan maar 1 leegmaken. Hast nou het deksel even hiepen? De gitter. Hartstikke idee. Oh, dat toch Marieke wel heel hastig. En nou? Wie dat wel de koeienpoeder? Nijpaken. Ja! Het treft. Paken had nog net eten en hij is zo blij dat de band hem al dit lekkers brengen. Nou, wat een verrassing. Ik zou correct wat oude jerpeltjes bakken, maar dit is volle lekkerder. Je komt maar correct op het eten. Zal ik de tafel even dekken, Paken? Waar lijkt het tafelkleed? Daar, onderin dat kostje. Zet er voor Jim ik maar een paar borden bij, Marieke. Jim kan er wel een hapje mee eten. Ja, lekker. Ik hoef het meer. Ik ben propzet. En nou dan, Pier? Was toch net wat, ha? Jawel, Jer. Ik mijn nog wel wat. Lekker. Mooi. 2 borden, Marieke. En in de koelkast die het wil drinken. Dus zet er ik maar een paar glazen bij. Van je allebei. Jongen, daar hebben we samen een feestmeal. Waar hier dit tocht. Wij gaan het rondpaken. Het is nog warm, denk ik. Ik hoop je het. Zet de poeder maar op tafel. Rusje. Wat zou dit wezen? Net zo volle leuk. Dit bakje is zo goed als leeg. Nou, dan is er maar. Oh, dit is oors net als dritse. Saus bedoel ik. En hier. Nog 1 stukje vlees. Zou dat hap hier? Nee. Dat ziet er net zo lekker maar uit. Hoe kan dat nou? Nee, Pier, jongen, had gelijk. Een soort is het net. Maar er zit nog meer in de poeder. Hier is nog een bakje. Nog een lepel vol ries met wat smurrie. Pier en Marieke. Ik leeuw je hem mee te fitter, hè? Nee, Paken, wie je net? Apenkappen dat je hem binnen. Ik begreep er niet van. Ik wel. Kom mij, Marieke, draven. Voordat de Jiske-auto er is. Oh, nee! Jiske-auto? Sa hut als ze kinderen vleenen Pier en Marieke het dorp weer terug. Waarom naar de eigen stritten? Misschien is het nog net te let. De Jiske-tonnen zit er nog. Gelukkig. Leeg. Oh nee, wat nou? Waar zou de Jiske-auto wezen? Wat was het dan? Was het daar nog uitklauwen? Nou, dan hoor ik het net meer. Wie moet weer om naar Paken? Kun je het hem uitlezen? Oh, wat sneu nou. Maar je hing in de poortjes, stappen Pier en Marieke even letter weer bij Paken door de door. Het roept lekker in Pakens in fletje. Hij is on het bakken. Ik dacht, Jim bakken mij een poets. Dan zal ik Jim ook wat bakken. Hier, gaan zitten, jongen. Krijg eens een lekker meeltje bakte jerpeltjes van mij. Mijn appelsmots. Wat zei Stefan? Lekker! Maar Paken, het wiekje een krapje. Ja, ik wil stom west.
koeienpoeder had hij in de jeskarton gegooid. En de verkeerde mijnaam. Wier? Sorry. Dat timmer ik wat. Dat is een verhaal op hemzelf. Verhaal, paken? Ja, jongen. Je meid zie je eigen verhalen. Ik hoef je hem niet meer te vertellen. Dat is jokst voor. Ja. En nog maar lekker eten, Pier. Ja. Hoogste wie neert, Marieke? Nee. Nou ja. Als er aas nog wat oor is misschien. Woe!